Welkom bij Onder de Loep. U hebt het vast meegekregen de afgelopen dagen. De hoofdofficier van Justitie in Oost-Brabant loont een beloning uit van €15.000 voor de gouden tip over de moord op Marja Nijholt uit Enschede. De 48-jarige vrouw werd op nieuwjaarsmorgen dood aangetroffen aan de Berchamseweg in Os. Marja Nijholt zwierf Oudejaarsdag en Oudejaarsnacht rond in Os. Waarom is niet bekend. Ze was angstig en verward en zei dat ze werd gevolgd. Maar ook voor haar vertrek naar Os leek Nijholt al op de vlucht voor iemand voor wie ze doodsbang was. Op zaterdag 29 december komt Marja Nijholt op haar fiets aan hier bij het station in Enschede. Ze gaat dan met haar fiets naar binnen, koopt een kaartje en vertrekt dan per trein naar het Duitse Gronau, hier net over de grens. Als ze daar aankomt gaat ze op de fiets naar een hotel aan de Enschedese straat, waar ze 2 nachten in dat hotel verblijft. Terwijl Marja in het hotel verblijft, valt het de manager op dat ze enorm angstig is. Ze vertelt ook tegen diverse mensen dat ze wordt achtervolgd. Oudejaarsdag, 2 dagen later, vertelt de manager haar dat er naar haar is geïnformeerd en dat er iemand voor haar heeft gebeld. Ze wordt daar zo ontzettend angstig van dat ze op dat moment hals over kop het hotel verlaat. Ze gaat dan per fiets weer terug naar het station in Gronau en vertrekt per trein naar Enschede. Rond 10:11 komt Marja hier aan op het station in Enschede. Op de bewakingscamera's is te zien dat ze met haar fiets, met daarachterop haar grijze koffertje hier aankomt. En in plaats van naar huis te gaan, koopt ze op dat moment een enkele reis richting Os. Rond 2 uur 's middags kwam Marja Nijholt met haar fiets en koffer aan in Os. Daar heeft ze de rest van Oudejaarsdag en Nieuwjaarsnacht in paniektoestand rondgezworven. Op 1 januari, rond 10:30 's morgens, werd haar lichaam gevonden aan de Berchamseweg in Os. Ze is doodgestoken. Marij Versteeg, welkom. Afgelopen week is in de opsporingsprogramma's Bureau Brabant en Opsporing Verzocht ook al aandacht besteed aan deze zaak. Zijn er eigenlijk tips binnengekomen? Ja, tot nu toe hebben we 16 tips binnengekregen. En zit die gouden tip daar al bij? Nou, we zijn aan het onderzoeken in hoeverre die tips bruikbaar zijn voor het onderzoek. Wij richten ons in dit programma op Enschede en Gronau, want daar zou ook informatie kunnen zijn. Ja, dat klopt. Misschien komt de gouden tip wel hier vandaan. Marja Nijholt is op 29 december vanuit Enschede naar een hotel vlak over de grens in Gronau gegaan. En vandaar, dat zagen we net in het filmpje, is ze weer teruggegaan naar Enschede en daarna naar Os. Ze had ook de indruk dat ze werd gevolgd door iemand. Ja, inderdaad. Ja, misschien heeft iemand haar op Oudjaarsdag 's morgens wel gezien in Gronau. Of van de trein, in de trein van Gronau naar Enschede. Of op het station in Enschede. Of van de trein van Enschede naar Os. En inderdaad, mogelijk werd ze gevolgd door iemand. Als u iets weet dat kan helpen om de moord op Marja Nijholt op te lossen, wacht dan niet langer om dat te melden. Alle informatie, hoe klein ook, kan heel belangrijk zijn. Bel met de politie 0800 60 70 of desnoods anoniem met M 0800 7000.